hoe meer je op Facebook zit en hoe meer je op sociale netwerksites zit, hoe meer eigenlijk hoe minder je in het echt contact gaat hebben. Ja, dat noemt de internetparadox. En onderzoek heeft dat getoond dat hoe meer je erop zit, hoe minder offline tijd je hebt. Het geldt niet per se voor vriendencontacten. Nogmaals, dus voor vriendencontacten die verder gaan dan je huisgezin, geldt die internetparadox eigenlijk niet. Het is niet omdat je meer op Facebook zit of op sociale netwerksites dat je dus minder contacten zou hebben offline. Eigenlijk kan men meer het tegenovergestelde. Dus is het wel zo, we end up choosing quantity over quality. Bij werkenden met kids is dat inderdaad wel zo. Ik zal minder uitgaan nu met iemand of een keer op restaurantbezoek gaan. Maar ik zit wel op Facebook, naar de grote massa iets te posten. Dat kost ook gewoon veel minder tijd. Ander onderzoek, het meeste onderzoek eigenlijk, toont aan dat online inline is met offline. Dat we eigenlijk niet gaan cannibaliseren op ons offline contacten, ook die jongeren niet. We merken dat ze het meest zitten te chatten en te facebooken en te whatever met die mensen die ze net een kwartier geleden op school zagen. Dus dat is like vroeger ook, 20 jaar geleden. Wij belden met vriendinnen, dat was nog telefoneren en sommige van die vriendinnen mochten zo 2 uur per avond bellen. Ik mocht dat dus niet en dat was altijd mijn beste vriendin. Dus op school continu bij elkaar en s'avonds dan nog ventileren, rommelen, bellen, converseren. Dus de meeste conversaties online zijn ook deze die we offline houden, of met die mensen die we offline zien.